wordt mede mogelijk gemaakt door Daniels Traprenovatie, Podotherapie Hermans, Nederlandse Obesitaskliniek, Mobiliteitswereld, Wheeler, Werkcentrum Limburg, Alpha Bier, Hansen Dranken en Kernarchitecten. Welkom, dit is Melik, dit is de plan. Bomvol, 3 dik voor het Kinder OLS 2026. Dat er zo meteen aankomt. Als deze meneer met zijn festivalspolka voorbij komt, dan verwachten we 37 basisscholen die meedoen aan dit Kinder OLS. Een absolute record. Dat geldt ook voor de temperaturen van de afgelopen dag. Maar goed, dat het Kinder OLS verplaatst is nog vandaag. Zo'n 24 graden. We hadden afgelopen vrijdag gemot. Ja, toen waren het geloof ik 39,4 als we Meteo Limburg mogen geluiven in de provincie. Maar we gaan het vandaag doen. Je ziet er live bij. We doen het met de organisatie hier Melik, die zondag het grote OLS gaan organiseren. Vanuit ons hert. Dat is het motto voor de komende dagen hier in Melik. Vanuit het hert proberen we de volkscultuur van Limburg te laten zien. En vooral eigenlijk de alleroudste verenigingen die onze provincie ooit gehad heeft en die nog steeds bestond. Misschien met wat tussenfases, dat ze een tijdje in rust zijn geweest of in sloop zijn gevallen en daarna weer zien heropgericht. De schutterieën en de gildes van onze provincie. En die gildes en schutterieën van nu hebben kinderen van de basisscholen, meestal groep 6 en groep 7, opgeleid de afgelopen weken om dat nooit te spelen. Dat spel nooit te doen. Dus het is een spel met een wedstrijd, met juryleden, met punten. En we zullen dadelijk basisschool nummertje 1 zijn uit de herten. Zij hebben afgelopen jaar gewonnen en ze zullen hier dadelijk voorop gaan in de stoet. 37 scholen dus die allemaal begeleid zijn door de lokale schutterieën. Dus vooral op dorpsniveau dat er veel enthousiasme is voor het Kinder OLS. In de verstedelijkte gebieden is dat wat minder. Zelfs niet gauw schutterieën zijn uit Wiert of uit Venlo of Remund of Bestreek of Heerlen. Het zijn vooral de dorpsschutterieën die hier gesteund werden. En eigenlijk al door de basisscholen om er tijd voor vrij te maken mee te doen. En door de lokale schutterieën die er ook zin in hebben. Vooral Midden-Limburg slijt de klok. En het is fijn om in Melik te zien. Een beetje aan de oostkant van Remund. In een hoek waar we eigenlijk al lang niet meer zijn geweest voor een oud Limburgse schuttersfeest. Dit is ook een soort testdag voor de ganse organisatie. Je kunt op dat Kinder OLS een beetje uitproberen en een beetje kijken of het allemaal loopt op logistiek gebied, horeca, de toiletten, de bewegwijzering, de beveiliging, de schaduwkanten voor de deelnemers. Alles wordt vandaag getest en daarom is het ook fijn voor Melik dat het vandaag kan doorgaan. We gaan zo meteen die schutterieën ontvangen, die basisscholen. Ze spelen dus een echte schutterie no, hebben door de afgelopen weken voor getraind en hebben ook een opdracht. Ze gaan hier stilstaan voor de tribune. Worden genodigden natuurlijk allemaal staan. En ze gaan een eregroet brengen, een jel heet dat, aan de mensen hier. Het zestal dadelijk ook goed Melik dat het OLS naartoe het gehoord zal hij ook deze kant op komen. En dat gaat gebeuren bij deze punt. Tom, als dat de cameraman het ook Tom is wel handig. We zien Tom vandaag. Hier op die punt, daar gaat de commandant staan van de basisschoolschutterie. En de commandant is een officier. Een officier heeft een wapen bij zich. Een nepwapen uiteraard. Het is een sabel. En met de sabel brengt hij eigenlijk een groet naar de tribune. En dat uit op een speciale manier. Dus ze voor opgeleid de afgelopen weken. Daar kreeg je ook punten voor. En hij of zij, de commandant, een meisje of een jong, die zullen de rest van de school aanmoedigen en ook op commando aangeven wat ze precies moeten doen. Dus de kinderen heel punten winnen en dan straks op het terrein hieronder, een paar honderd meter vandaan, daar ligt het grote schuttersterrein in zeg maar, het winterbed van de rivier de Roer. Het ligt een paar meter leger, maar daar kunnen we zomers wel op vertrouwen dat het droog blijft. Daarachter zien dan nog de schietwedstrijden vanmiddag.
En dan tegen 4:30, ja, dan zullen we de uitslag melden. Dat gaan we trouwens op Facebook doen. Bij L1, dan kun je de uitslag straks tegen 4:30 live vanuit de tent, die op dat moment warm zal zien. Maar dan zullen we de uitslag gewoon brengen met mijn collega Mervin van Leeuwen. Maar dat is voor straks. Het King OLS, dat is begonnen in 2005, wie Wessem het OLS organiseerde. En we kennen de initiatiefnemer, dat is Peter Joosten uit Kessel. Peter, als je kijkt, misschien best wel heen, maar ik denk misschien dat ze toeskijkt. Kijk hem de geheer. Dat wat ze bedacht hebben, is een enorm succes geworden. En vanaf 2005, even los van de coronajaren, is dat ieder jaar weer georganiseerd. En zien we dus eigenlijk al zo'n 20 jaar jonge mensen eigenlijk mee in het geven wat de schutterstradities zien van onze provincie. En hopelijk werpt dat dan vruchten af dat die jongen, een paar daarvan misschien lid werden van de schutterie of het leuk vinden om met de schuttersverenigingen mee te doen of zich ervoor in te zetten. We kijken de Parklaan in. Dat zal ook zondag de plek zien waar de grote tribune komt. Er komt nog een grotere tribune. Ook zondag zullen alle schutterieën vanuit die kant komen, net voorbij de boog. Best wel lastig voor een schutterie, want dan moeten ze voor het begin van het défilé straks weer recht staan. Maar die kennen dat, of die hebben de afgelopen weken op geoefend. Maar dit is dus ook de plek voor komende zondag. En dan is ze op loopafstand van het OLS-terrein. En daarbij zit ze ook heel vlak bij het centrum van Melick, bij de kerk, bij het kleine winkelcentrum. Er zijn nog wat cafés. Voor een klein dorp best nog wel veel cafés. En die route kunnen ze nemen om dan het OLS-terrein zondag te bezoeken. We worden tegen 11 uur gaan beginnen met het vlaghuis, het volkslied. En dan krijg je natuurlijk de optocht op het terrein. Alle wedstrijden, alle schoonheidswedstrijden, de muziekwedstrijden die ook gejureerd gaan worden. Ook leuk en mooi om dat dus te gaan bekijken. Al die koningsparen, keizersparen, koninginnen en keizers, de keizerinnen. Dan kunt ze gewoon bekijken wie dat allemaal in elkaar zit. Het schutterswezen, als ze dat nog nooit gezien hebben, als ze misschien op de camping is, op vakantie, dan hebben ze een grote kans om in Melick dat dus te gaan meemaken. Ze komen dus zondag, maar nu dus ook van door achteruit. Hebben hier halt. Hebben ook halverwege natuurlijk wat drinkplaatsen voor die scholieren om even bij te komen. Het is geen hele grote route. Het is 24 graden vandaag, dus het is nog redelijk te doen. Dat gaan we dus krijgen. Melick, het dorp in Midden-Limburg, huurt bij de gemeente Roerdalen. En in een keialde geschiedenis, de oude Romeinse weg van Heerlen naar Xanthe aan de Rijn. Die liep via Melick, althans. Ze hebben ooit een Romeinse kaart gevonden. Een wegenkaart, een reiskaart. En er stond het dorpje, of de halte, wat het ook was, een politiestation of een herberg. Mederiacum stond erop. Vanuit Heerlen, dat hoort toen Corriovallen, ging ze naar de eerste halte, waar Tudderen, Tuderen. En dan kwamen ze Melick uit, Mederiacum. Dan ging ze naar Sablones, dat deed ergens bij Venlo of Kaldekerken. Dan naar Mediolanum, wat een gek dat ik het allemaal weet. Dat deed ergens bij Geldern in Duitsland, bij Pont. En dan was ze al redelijk snel aan de Rijn in Xanthe, waar trouwens de Romeinse stad nog altijd te zien is en een groot museum is. Maar de Romeinen hebben eigenlijk een klein beetje Melick gesticht en ook gezorgd voor de naam Melick. De uitgang ICK, Melick. Blerik heet dat ook. Blerik was ook een Romeinse halteplaats. Dus daar kunnen we wat mee doen als je het leuk vindt om onderzoek te doen naar plaatsnamen. Je begrijpt dat ik nou werkelijk alles op in hersenspers om ervoor te zorgen dat we dadelijk de allereerste schutterie hier gaan krijgen. En alles wat ik hier wijd over Melick de route wijd te peuren. De vondsten, de paar vondsten, Romeinse vondsten die gedaan zijn op de Lorberg in Melick. Die zijn gedaan omdat er in de Tweede Wereldoorlog zijn door tankgrachten zijn door gegraven en er is Romeins materiaal gevonden. Dat leed prachtig in Sint-Odiliënberg aan de voet van de prachtige basiliek. Er is een oude school, dat is nou het Roerstreekmuseum. Vind je dat leuk? Moet je eens een keer naartoe gaan. Prachtig museumpje. Daar krijg je van alles te zien over de geschiedenis uit de streek. We hebben nog niet alle gasten op de tribune. Je ziet dan daartussendoor ook wel wat juryleden zitten die hier punten moeten gaan geven en moeten gaan beoordelen vanmorgen. Melick is hier al maanden mee bezig. Het ziet er allemaal prachtig uit. Ik ben net op het schuttersterrein geweest.
De kinderen hebben hier trouwens een weef geoefend. Die we nu ook bij het WK voetbal al een paar keer hebben gezien in de stadions. Dus dat zullen we op deze tribune misschien dadelijk ook kunnen zien. De Melikse weef heet dat. Het terrein daarachter, zei ik al, is prachtig. Het is uitgebreid. De komst binnen via een soort, soort Arc de Triomphe hebben ze gebouwd. Met bovenop de het winnende beeldje dat ze door kunt winnen. Champs-Élysées en Unter der Linde is er niks bij als ze deze Arc de Triomphe van Melick bekijkt als het terrein op Kums. En nou, wie is het langs de kant? Altijd een goed idee. Deze kant op, Tom, even. Hier stond mensen uit Meijel. Meijel heeft 2 schutterijen, maar deze zien van de blauw, toch? Sint-Nicolaas. Sint-Nicolaas Meijel. Ja. En de school deed ook mee, hè? Ja. En daar ziet je van, Wij zijn van de blauw, maar schutterij en Doelhof. Meijel. Ja. En door Duit Emes Meij dit gekend? Ja. We doen met 2 scholen mee. Ja. Of met, dat is bij ons een unit. En doet Willy Broders en Sint-Nicolaas samen de jeugd helpen voor klaar te stomen voor vandaag. Ja. En wie wilt gezien? Voor wie komt je kijken? Voor een paar leden van onze schutterij. Ja, die lopen met. Ja, één is koningin, is lid bij ons en de thermometer. Ja. Gaat het goed met mij onder het OLS? Ja. Gaat het goed met de verenigingen? Ja, we hebben 9 jeugdleden erbij nou en dat gaat fijn. Ja. Goed zo. Fijne dagen hier bij het Kinder-OLS. Ja. Mensen uit Meijel, zo niet langs de kant. Ze hebben ook allemaal van die flexjes gekregen uiteraard. Nee. Ik wil hem niet afnemen. Je moet goed zwaaien. We gaan beginnen. Ik huur herrie. Dus dat is het idee. We hebben het gehoord. John Danier is ook een oud-collega van L1. Die hier op de straat het commentaar gaat leveren. Ik ga binnen bij de familie hier tegenover. Die hebben voor mij zo'n oude secretaire uit 1823 voorgezet. En ik wens ook heel veel plezier met het Kinder OLS 2026. Van Oeders Hert, van Oed Melick. Toevallig ook vandaag Koningszee. En dan zien zij de Larissa. En dat is de dochter van Paul. De schutterie van Melick Sint Andreas. Winnaars van de OLS vorig jaar in Heidse. En het vaandel van Sint Andreas Melick. Melick heeft voor de 2e keer het OLS komende dag. In 1906 of 1908 volgens mij hebben ze het ook eens georganiseerd. Daar was ik toen nog niet bij. Nemens van L1 trouwens. Dit is de Deze 2 mannen bewaken de met haar leven. En dit is de commandant van de schutterie van Melick. Die zijn manschappen op de plek zet. Links! Om! Voor meer nieuwe formatie! Strenge commandant. Die zijn manschappen wat twijfelachtig vindt opereren. En daar hebben ze een commandant ook voor. In vol ornaat de schutterie van Melick Sint Andreas. Dat is de kerkheilige van het dorp. De patroonheilige van de kerk ook hier iets verderop. Een kerk van Noord de Tweede Wereldoorlog. Want die eerste is in februari 1945 opgeblazen door de terugtrekkende nazi's.
die geen zin hadden in een hoge kerktoren. Want dat kost je geboekt als uitkijkpost. Dus wordt die toren opgeblazen. Er is te veel munitie geboekt. De complete kerk is weer ingescheurd. En ze hebben verderop in het dorp een nieuwe kerk gebouwd. Architect Fransen. Het zestal gaat plaatsnemen op de tribune. Je ziet wie druk het is hier op de Parklaan in Melick vanmorgen. Riedik. En voor toes alle opa's en oma's die niet naar Melick kosten. En alle vaders en moeders. En alle scholen die meekijken, welkom. Je gaat een record meemaken aan 37 scholen. En de eerste is al hey. En dat zien die van mij al. Wordt die mevrouw het net langs de kant in gehad. Ten Doelhof. Met een bordje. En de kinderen hebben dus alles zelf zitten maken de afgelopen weken. Hebben nagedacht over de kleur. Zien hij begeleid door de officiële schutterie. Hier links zit je die mevrouw van de Groen. Van mij al, Willy Broders. En de blauw door linksachter. Die meneer met die platte pet. En de kinderen hebben dus een bord gemaakt. Hebben mutsen gemaakt, t-shirts gemaakt. Hier lopen wat bielenmannen mee met die baarden. En dan denk je, wat zien die baarden nep? Maar dat moet zo. De kinderen doen precies wat de grote schutterieën geleerd hebben. We huren al de commandant. Dat is Emily Verstappen. En we gaan Emily zo meteen zien. Want de schutterie gaat draaien naar de tribune toe om die hel te geven. Hier is Emily. Kijk eens wie alles netjes in orde is. De commandant heeft een sjerp om. De DD staat voor Den Doelhof, de naam van de school. En Emily gaat naar de witte stip, die ik ook net heb laten zien, om het commando te geven aan de rest van de schutterie. We luisteren mee. Dit is de sabelgroet. In het Meijels dialect. Het kinderoverles en een dag niet gevierd. De groen en de blauw van Meil hebben ons alles geleerd. En Emily Verstappen zal weer commando moeten geven om de schutterie voor te laten gaan. Een schutterie heeft meerdere verschillende figuren die een rol hebben. Hey, bijvoorbeeld de bieleman, met heeft van niks de biel ook in de hand. De prachtige baard. En die heeft het goed gedaan. Zullen de verschillende figuren even bezig komen. Is de tambometer uiteraard. En we hebben een koningspaar, Sam Schijven, Lisa van Kalis. En een keizerspaar in Meijel, Tran van Bree en Liv Vermeulen. En daarachteraan de geweerdragers. Zo ziet dus een schutterie eruit. Dat werd ze op school geleerd. De geweerdragers zijn nog een keer. Je ziet dat die geweren natuurlijk niet echt zien. En hier is de driehoek uit Bocholt. Bocholt is een dorp uit Belgisch Limburg. Bordjesdrager Bo Jaspers. Tweevoudig winnaar van het kinderoverles. Kijk eens de prachtige bieleman door achter de bordjesdrager. Het zijn 2 bielemannen. Ja, het ziet er erg goed uit. Mooie baarden. En de kleuren van Bocholt. Basisschool het Rio, presenteer! Jou, presenteer! Jou! Wij zijn van de Bommenterschutterie. Daarom zijn we toch zo blij. Kijk maar naar ons check kostuum. Ja, het Rio, dikke duim. Hey! Ja, je kreeg vanmorgen een compleet palet aan verschillende dialecten. Voorwaarts, mars! Het Bochertor dialect hoort we met commandant Finn Hensels. De trommeleers voorop met tambourmeester Daan Stefani. Vaandel wordt gedragen door Matthias Bakelmans. En we hebben een koningin met een koning, Matthias en Laure. En Seppe en Malia als het keizerspaar.
nummer 4. En de dames in het groene kleed erachter, dat zijn de hofdames. Ook dat kunnen ze als spel spelen op het OLS. Schimmerd is dat. Het kerkenveldje. Er zit de basisschool door. Met Evie Pluimen en Lieve Smets die het bordje dragen. Tambourmeter, Pim Sliepen voert zijn muzikanten aan. Ook voor de muziek kunnen ze prijzen krijgen en dan gaat het er vooral om wie de instrumenten gemak zien. En vooral wie creatief ze door mij geweest zijn. Koningspaar, Teun Smeets en Nena Scheuneman. De kleuren moeten kloppen en die kloppen vanmorgen. De combinatie met het groen. En deze Sef Gerards is de commandant. De groet met de sabel. Ja, die klopt. Commandant Sef Gerards, Keerschuttering, basisschool Kerkenveldje, Oetschummert, present op het Keeroorlaas in Meerlijk. Schutterij, presenteer Jel! De Schutterse kinderschutterie is er in Jongenbie. We marcheren hier in de school en voor de goede noord. Wie voelt waar, steekt de vinger vergaan en in de tijd is er weer het achteraf. Van moeders hand is het geen geheim, het uitje en het vergaan met mij. Goed gedaan door Sef. De Jel moet veerregels lang zien. En dan staat niet bij wie lang die regels mogen zien. Maar het gaat om veerregels. En die moet natuurlijk rijmen. Deze mevrouw is Marke Tenster. Hier nog een keer het koningspaar van Schummert. En de combinatie rood-groen. Die ook de echte schutterie van Schimmert heeft. Die het erg goed uit. Heel veel jeugdleden de laatste jaren. Het Kinjer-OLS vorig jaar dus gewonnen door de Hubertusschool uit Herten. En het is warm, dan hebben ze vleksgeveur om even zoet te weien. En denk gewoon dat je dan niet die dikke pakken allemaal uit en die uniformen. Nee, dat werd erbij. Die schutters zien dat gewend. Het schuttersseizoen begint in april en eindigt ook in september. En dat zien we eenmaal de warmste maanden van het jaar. En daar moest je zich op aanpassen. En je ziet wie grote belangstelling is in Meerlijk. Waarbij we af en toe wat gaten hebben in de optocht. Omdat er natuurlijk drinkplekken zijn. De kinderen stonden al een tijdje erachter op de Schutterswei. Hebben door van alles gedaan. De openingsparade meebeleefd. Het volkslied gezongen. En dan is het ook wel weer fijn als er even tussendoor gedronken kan weer. We gaan door Gratum, basisschool De Klink. Met de bordjes door Koen Raads en Len Kluskes gedragen. Daarachter met de tambourmeterstek Julian Konen. Koen Raads en Len Kluskes dragen de bord. De hoogst schijnt grote schutterie te zien. Als in de verhouding maar alles klopt. En het gaat vooral om de kleurstelling ook waar juryleden opletten. De commandant is Sarah. Maar de volgorde moet natuurlijk wel kloppen. Het bordje, de bielemannen en dan het muziekkorps. Dan de vaandeldrager, dan keizers of koningspaar. Met nog wat marketensers ervoor. Dat is in dit geval ook. Achter de muzikanten hebben we wat dames met een vaatje en een mandje zelfs. Dat zijn dus zoetelaarsters en marketensters in één. En ze marcheren ook mee. Dat hebben ze allemaal geoefend op school, op het schoolplein of op het grasveld erneven. De koning is de Mees Franse en Ricky Zwegers is de koningin. Dus dat de tamboers letten op de tambourmeteren. Sarah Klompen is de commandant van Gratum. Het zoekt de punt voor het commando. En de groet met de sabel. Commandant Sarah van Schutterij Basisschool De Klink presenteert zich aan de schutterij gereed voor jou. Twee keer de groet omdraaien. Schutterij! Breng
over een paar meter kunnen natuurlijk de hete mutsen en baarden en schorten, die kunnen allemaal af. Want met scheten, dat kunnen ze doen in een t-shirt en dat mag ook in een t-shirt. De vaandeldragers, Fabian Meijer met het grote vaandel. Nog een keer het koningspaar van Gratum, ook in de kleuren van de schutterie. Met de boeket bloemen en de hand op de arm van de koning, zo heet dat bij de schutterieën. Zo hebben ze het geleerd. En natuurlijk daarachteraan natuurlijk nog wat docenten van de basisschool uit Gratum voor de begeleiding. En hierdoor misschien een wat verwarmd schutterke dat is uitgevallen. En getroos wordt dat allemaal. De Zwiek, we gaan naar Roggel. Je weet wat de Zwiek is, hè? De ganse Zwiek. Iedereen bijeen. Roggel, de Zwiek, zo'n school die al vanaf het begin met doen. Ja, Robin Dirks met het hertjesbord. Basisschool de Zwiek erop. Basisschool de Zwiek. Met de tambometer Suus Diederen. Tambometer Suus Diederen. Wandeldrager is Stef Leeuwerik. Koningin is Evie Smits en de koning is Milan Chabot. De commandant is Mirte Smits. De oud-winnaars van het Kenjo OLS. Hey, met een compleet nieuw vaandel gezeten het jaartal 2026 erop. Ook voor het vaandel kunnen ze weer een prijs winnen. Prachtige bielemannen. Zeer creatieve baard. Mooi gedaan. Commandant is Mirte Smeets. Ik kom naar Mert van Basisschool de Zwiek en wij gaan nu jou presenteren. Presenteer jou! Boem bam paap, de ziek zit al de hulp is af. Boem bam paap, moeders en dromen met vandaag. De tambometer staat klaar om verder te gaan. Mirte zal het commando moeten geven. En dat gebeurt ook. In deze schutterie maken tensters, zo zoeken ze net al. We kijken nog even naar de koning en de koningin. Milan Chabon en Evie Smits, daar komen ze aan. Kijk, het handje van de koningin op de bovenarm, de onderarm van de koning. Dan duist het volgens de regels. En dan hebben de beide schutterieën van Roggel goed geholpen op school om het allemaal uit te leggen. Basisschool de Hovenier uit Montfort. Borstjesdrager Jens Meeuwissen. Tambometer Nora Kaier. Vaandeldrager is Iris Habets. Koningin is Sue Hurkens. En koning is Joren Beulen. Jens Meeuwissen voorop met het bord van de Hovenier. De Hovenier uit Montfort. Daarachter met de mees, het Engelse woord voor de tambometerstek. Is Nora Kaier. Ook hier weer bielemannen. Eigenlijk zijn de schutterieën veel uitgebreider nog bezatten in hun figuren die ermee kunnen doen. Als komende zondag, dan zullen we ook wat kleinere schutterieën zijn. Die zijn allemaal volop compleet. Enorm goede trommelkorps. Prachtige hutjes van de marketensters. Dit is het vaandel, gedragen door Iris Habets. En dit zal Evie Cursus zien, commandant. Koning en de koningin, Johan en Sue. Schutterij! Halt! Zijn op! Geweer! Ah, mooi commando. En dat gaat aardig gelijk. Presenteer! Geweer! Rechts! Om! Ah, die schutterie draait om. En krijgt er voor extra applaus. Waardoor de jel natuurlijk nog beter te huren is op de eretribune. Evie Cursus Meld, Basisschool de Hovenier. Present. Presenteer! Jou!
Vincent en Evie om de manschappen uiteraard weer in de goede richting te zetten. Zelf! Geweer! Over! Geweer! Links! Op! Ja. Applaus vanaf de tribune, omdat het gewoon gelijk gaat. Even nadenken wat er nu komt. Ja, de commandant is de baas. Fantastisch hoe dit tegelijk allemaal ging. Hè? En nu nog Verhoek. John Danier. Help een handje. Gepokt en gemazeld in de schutterstraditie. Goed van John om even te helpen, want de volgende school komt er alweer aan. Dit was de hovenier uit Moffert. Basisschool De Verrekijker, de L. Bordjesdrager Iris Poets en Lot Zegveld. De basisschool uit de L met Iris Poels en Lot Zegveld aan het bordje. De koning is niets van horen koningin, Anna Hendricks. Ze hebben een keizerspaar, Guus Vleugels. En het vaandel wordt gedragen door Veerle van Oudenaarde. Ze hebben een koningspaar en een keizerspaar. Kunnen we daar nog even kijken. Hofdames achter de paarden. Commandant Cas Poels zal richting de stip gaan. Kas gaat er nog allemaal vertellen. Zo naar de lopen heersen. Ik vind dat het hele Kas, ja. Commandant Kas van basisschool De Verrekijker uit El meldt zich voor jullie DL. Welkom uit het Moerenland. Wat zie je met de bus aan? In ons echtje komt je binnen. Wij hebben samen bij de hele winnen. De Jel uit het Moerenland. Het wortelenland, hè, Moeren. Schutterij. De bijnaam voor El. Melis van Horen en Lana Hendricks, koning en koningin. En Guus Vleugels en Chinoa Truijen als keizerspaar even voor de manschappen met de geweren. Basisschool De Verrekijker uit El. Ja, dat is de bocht die alle schutterieën moeten gaan maken. Ook komende zondag bereidt om op vuur. Net voor het défilé heb je een behoorlijke knik. Maar goed, daar is iedereen wel aan gewend. Dit is de basisschool uit Halen, de Glundering. Met Kik van Mechelen, met het bordje. Daarachter weer een prachtige Bieleman. En daarachter tambourmaître Jules Mente. Ja, nummer 10. Basisschool De Glundering uit Halen met Kik van Mechelen als bordjesdrager. Goedemorgen Kik. Jules Menten. We mogen de Bieleman de beul op. Helaas is in de naam. Zenigheid is zo. Brian Hogendorf is de vaandeldrager. En Brand Peters en Emke Schreurs zien het koningspaar. Nummer 10. En Stan Bertjens als commandant. Goedemorgen. Kijk, de kunnen ze ook nog die spijkerboksen doen die ze aan hebben. Als de kleurcombinatie maar prima is. Stan Bertjes is de commandant. En staat bij de punt. En bij John Danier. Kijk goed, John. Hartelijk een oer af. Ik ben Stan Bertjes, commandant van basisschool De Glundering. En wij komen onze Jel presenteren. Zet erin! Ester! Jel! 1, 2, 3, 4! Alle in de wakker zijn! 5, 6, 7, 8! De ring en zet het maar! Woe! Dat klonk ook weer strak. Voorwaarts! Mars! En Stan heeft zijn mensen alweer lopen. We hebben de koning gezien, Bram Peters. Hadden we de koningin ook nog in beeld? We zien ook wie serieus het wordt aangepakt, wie serieus er wordt gekeken. Ook dat is natuurlijk de instructie. Omdat we niet in een deuk liggen of lopen te geinen of elkaar lopen uit te lachen. Het is een serieuze wedstrijd en als mensen met de wedstrijd meedoen, dan pakken ze het serieus op. Ik zie de Meulen, betekent basisschool De Draaiende Wieken. Posterholt. Met
Joni van der Horst. En tambometer Lenne van Bree. Keurig op het bord door de raad geweest. Johnny van der Horst. De bordjesdrager. Komt inderdaad voor de boetesboel. Lenne van Bree de tambometer. Lin Hermans de vaandaldraagster. En kijk ook naar deze kleurencombinatie die door gemak is met het prachtige groen en zwart. En de latten die op de boksen zien gelach en daarachter bij de marketensers op de rokken. De latten, dat zien die strepen. En als iedereen hetzelfde aan heeft, dan is ze in uniform. Dus als ze 's morgens opstijgt en die vrouw heeft hetzelfde aan, dan steekt ze ook in uniform. Uniform betekent gewoon gelijk. Tuur Busten is de commandant. Die is al richting de stip gewoon. Marketenster met stokbrood in het mandje, zoals gezien toch. En dit is Tuur. En achterop het koningspaar al, Sebbe en Melina. De groet met de sabel. Commandant Tuur, meld basisschool dit draaiende weekend. Present voor jou. En de groet heeft ook een functie. Dat is een soort hallo naar het zestal van Melik. Opgelet. Geef jou en nu. Wees in sterk van de draaiende weekend voetbal. Weer komen we weer terug naar ons gezicht. Houden weer beginnen, houden weer beginnen. Dat van de draaiende weekend en dat ons niet kennen. Ja, ook dat klinkt weer goed. En het is ook wel duidelijk waarom Tuur is uitgezocht om het commando te geven. Die kent dat goed. En John Benier hield de opdracht op. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Dus wordt ingegrepen door de schutterie van Poster nou. Het koningspaar Sebbe en Melina. Prachtig kleed ook. De Sleije is een basisschool uit Heel. Basisschool de Sleije Met de burtjesdragers Mick Koorneef en Bart Sniekers. Sniekers. Topmomenten Aria Kosten. Vaandeldrager Jules. Keuning is de Diegelklop. En de koningin het Den Berg. Commandant van de strijd is Loek Engelman. Koningspaar Indigo Klomp en die Lanne van den Berg. Van de school uit Heel. Dit vind ik ook wel mooie barretten. En dit is Loek Engeman, de commandant. Op de plaats. Rust. Loek, kom maar even naar de goede. Goedemorgen, dat is jou. Presenteer! Jou! Hij kijkt nou! De strijd zijn klaar. Kijk eens wie sterk en schoon! We lopen met trots en dragen in boer. We zien bij de schutterie van Heel, de basisschoolschutterie, ook wat majorettes. Ook dat is een variant die ze kunt inpassen in een schutterie om nieuwe leden te trekken die het leuk vinden majoretten te zien. Het koningspaar dus van Heel met de manschappen erachter. En het zilver ook om. En de koning heeft altijd de vogel in de hand. En de koningin een boeket bloemen. Dat zijn de verplichtingen die passen bij zo'n schutterie.
is de vlieger uit Kolil. En werd ook begeleid door de grote schutterie in gilde kleding. Het ziet je links en rechts. Die prachtige uniformen. Een schutterie is een beetje militair gebaseerd. En zo'n gilde is meer vanuit een beroep eigenlijk geuniformeerd. Basisschool De Vlieger Colin met Robin van Haverbeke. Robin van Haverbeke heet het burtje met de prachtige bulkens erop. Julian Vermeulen, tambometre. We zien het vaandel van Kolil. De koning is Wielkusters, koningin is Merlekleisters en Kast van Haverbeke is de commandant van Colin. Koningspaar Miel en Marie. Sorry, Miel en Merle. En dit is commandant Cas van Haverbeke. Die hebben we zo meteen gaan zien en dit commando moet geven. Ook hier maken tensters. Ons presenteren in zo'n sfeer, daarom doen we het keer op keer. Hup met de benen en knallen met de bus. We tonen hier onze misselijke trucs. Hey! En de commandant moet het commando geven met het fluitje dat we weer verder gaan. Ja. Schutterij! Voorwaarts! Mars! Goed gedaan, Cas. Ja, koningspaar nog een keer. Mielkusters en Merle Kleisters. Prachtige kledij ook. Prachtige vogel. De jury zal letten op creatieve vondsten. En door mij springt ze door het Kolil. Het volgens mij ook al een keer gewonnen. Ken je OLS. In ieder geval sowieso het grote OLS. We gaan naar Kessel en Kesselijk. Kindcentrum Leef en het kindcentrum Eikerwijs lopen samen. Jasper Dings en Sam Telen mogen het bord dragen. Mooi gemaakt. Nummer 14, Leef Kessel De vriendenhanden in de vorm van het hertje. En je ziet ook al het grote vaandel erachter. Dat werd gesjouwd door Guus van de Beuken. Vaandeldrager is Guus van de Beuken. En die zijn maar één koningin zonder koning. Oh, en dat is Sarissa Nouws. Tambometre, Len Pennings. En we gaan naar Niek Gerards luisteren, de commandant. Hij zoekt de punt op. Schutterij, jou! We zien hier op het King OLS. En doen ontzettend goed ons best. We schieten alle bulkens af. En dat vind ik keihard. Hey! Kessel en Kesselijk hebben een schutterskoningin. Die er dadelijk ook nog in beeld kregen. Was het zeker. Oh, die werd nu geïnterviewd door John Banier. Maar dat is een marketenster. Wel opvallend dat ze een mandje en een drinktonnetje dragen. Geen idee. Een drinkvat. Heb je hem thuis gelaten? Nee. Dat zul je allemaal raar. Ja. Charissa Nouws is de schutterskoningin. Het betekent dus in feite dat deze koningin de vogel heeft afgeschoten. En daarom droeg Charissa ook de vogel. Schutterij, geef 8. Dat is een prachtig edelsmeedwerk. Mars! Maar deze ziet eigenlijk ook al erg origineel uit. De schutterskoningin heeft ook hofdames hier links. De hofdames helpen altijd de koningin met dat het kleed goed zit. Oeh, en ik ga een echt kanon mee met keugel. Altijd leuk. Voor de creativiteit. Dat was Kessel en Kesselijk. En echt schuttersderb is ook Austro, Amstenrade. Met basisschool De Verrekijker. En de verrekijker als beurtje wordt gedragen door Maren Schenk. De verrekijker Amsterrade. Bordjesdrager Maren Schenk. Tambometre James Wissen
Vaandeldrager Jace Jonkers. De koningin is Julia Herbele. En de koningin is Fenna van der Vos. Dus ik denk een gemixt koningspaar. Want we vandaag even goed op. En zij hebben hun tenues of uniformen gebaseerd op de echte schutterie Sint-Gertrudis. Die uitkomen in het uitgaansuniform van het Korps der Mariniers. En doorhuren die helmen bij met die prikkels erop. Jace Jonkers terug het vaandel. De kleinste baas, dat is de chicste. Tambourmaître James Wisse. En we zoeken Nola Poels. Daar is het. De groet met de sabel. Nola Poels, meldbaas voor de verrekijk, gezend op het Kingeroorlaat en presenteert jou! Juist. De verrekijker SVI! Samen met de schutterie! Marcheren samen, zie en zie! We maken tot zijn therapie! Nou, dat is al goed gelukt. Terug naar de manschappen voor Nola. Applaus hier van het zestal uit Melik. Ja, en ook dat marcheren moet gelijk gewoon. En als ze een beetje schoolplein hebben, of misschien een grasveldje erneven, dan kunnen ze dat oefenen. De koningin is Julia Herbele en de koningin is Fenna van der Vorst. Nummer 16, de wandelboom uit de Merkelbeek. Ja, de combinatie van een aantal scholen van Sint-Jozef in 2007. De wonderboom uit Merkelbeek met bordjesdrager Amer Tafesh. Tambourmaître, die vinden we achter de vaandeldragers. Dus dit is het schutterie met vandeliers. Dat is mooi bedacht door Merkelbeek. Ook zondag kunt je het vendelen bekijken. Er zien wedstrijden in het Brabants en het Brechts vendelen. Ik meen dat het Brechts vendelen een beetje de Belgische vendelwedstrijden zien en het Brabants vendelen is aan onze kant van de grens. En ook dit wordt gelijk gewoon. Ook hier is geoefend. Daarachter Bram van den Hof als tambourmaître. Echte instrumenten, dames en heren. Kijk naar het commando van de tambourmaître. De aangeeft dat eruit gestopt gaat weer. Vaandeldrager Sven Hogeboom en Tano Poutsma en Fine Rutte is het koningspaar van Merkelbeek. Ook wat hofdames erbij, Hedemarke Tensters en commandant Siem Noren. Het is natuurlijk best spannend ook voor de kinderen. Ze willen natuurlijk hun best doen. Niet de commandant afleiden. Siem is aan het woord. Anders vergeet dat eigenlijk de sabelgroet. Nee, dat gaat lukken. Commandant Siem. Meld, basisschool de Wonderboom, gezend op het kinderoorles. Heel goed. Dus is ook dat de handgreep van het sabel ter hoogte van de kin gehouden moet worden bij de groet. Presenteer Jel. En dat uit Siem. Trommelen en door de stroot te marcheren, dat hoeven we niet meer te leren. Van ouders hert met veel plezier, schieten we de bulkers neer. Voorwaarts, mars! Dan nog een keer het koningspaar. Maître met zijn muzikanten. Hier nog eens een keer de complete schutterie. Vaandel, hofdames. De commandant wacht natuurlijk op zijn manschappen. En loopt dan met de eerste officieren voor mij. Dat is ook zijn plek, de huurte. Sven en Tano en Fine.
Kijk goed naar het boeketje. Het klopt. Het handje op de onderarm van de koning. En de koning heeft de vogel in de hand. Ook die weer een prachtige vogel. En dit zijn de mensen die ervoor hebben gezorgd dat Melick dit jaar het Oud-Limburg Schuttersfeest heeft. Dat 150 jaar bestaat. Maar daarvoor waren er al Oud-Limburg Schuttersfeesten. Die hadden alleen nog niet de naam OLS. Maar in 1806 in Buggenum waren het allereerste OLS. En dat moment van 150 jaar is in Kessenich in België een paar weken geleden gevierd. In Stramgooi 2013, Maasniel 2015 en Zevenum 2003. Ja, en dit zijn de grote kampioenen. 4 keer won basisschool De Kweer uit Neer. Het ken je OLS. Vaandeldrager Jens. En ook dit keer zullen die er weer voor gaan. En de koning is Gijs. Commandant is Tren heet het beurtje. Ook heel Vendeliers erbij. Neer heeft 2 schutterieën die meestal allebei meehelpen om de kinderen zo goed mogelijk richting het kinderoorles te brengen. Dat ook op de schoon, op de details. Op de rosetten die op de schoon zijn geplekt, waardoor het allemaal gelijk zit. Willem is thermometer, geef nou het commando dat we moeten gaan stoppen met muziek maken. Chutterie! Halt! Lars is de commandant. Wij zijn de schutter van basisschool De Kweer uit Neer. En wij komen hier uw zeehaal presenteren. Chutterie! Presenteer jou! De schutter van Neer zijn present. Straks maken we feest in de tent. Als het umpje weer naar Neer werd gebracht. Jens met het vaandel en hij, ze hebben dus een eigen patroonheilige op een draagbaar ieder jaar meeschouwend met haar basisschool. Pupke gemak van blikjes frisdrank onder meer. Dit was de jaar van basisschool De Kweer uit Neer. En nu gaan we weer met z'n optocht. Goed zo, Lars. En het uitlachen van het publiek is natuurlijk niet echt volwassen. De kinderen stonden hier natuurlijk ook al Chutterie! Voorwaarts! Mars! met een bepaalde spanning, geconcentreerd. Ook voor u is dat heel serieus. Gijs en Suus, prachtig koningspaar, kijk eens wat een kleid. En de manschappen van Neer. Kijk de hele club hier nog een keer te zien. Kijk naar de kleurcombinatie, kijk naar het zilver van de koning. De afwerking weer. De Kweer heeft weer zijn best gedaan. nummer 8 in het cluster van de locatie Hunsel. Marloes Mulders als bordjesdrager, tambometre Evi Vries, vaandeldrager is Daan Kusters. De koning is Daan Jansen, koningin Jan Vorselen en de commandant van de locatie Hunsel is Sven van Deurzen. Marloes Smolders met het beurtje van de cluster Hin. Volgens mij staat Hin voor Hunsel. Ittervoort, meneer Ritter. Stuur me een mail naar L1 als ik het niet goed heb. Dan doen we het volgend jaar beter. Hier geen Vendeliers achter de bordjesdrager, maar wel, ja, hoe moet ik het zeggen, vlaggendragers. Vendeliers Duitse Zwijen. Deze vlaggen weer gewoon rechtop gehouden. Tambometer, Evi Vries. Met een hoop trommeliers, zelfgemakte trommels. Vaandeldrager, Daan Kusters. Zo we net al wel even in beeld. En ook geen koningspaar met traditionele kraagmantel, mooi gedaan. Daan Jansen en Jet Vorselen. Commandant is Sven van Deursen. Richting stip. Ja, halt en dan nog 3 stappen. Goed hè? Goed geoefend. Goed kijken of iedereen paraat staat. Op de plaats! Rust! Ah, kijk. Dat doen niet alle scholen, want het is best wel ingewikkeld.
Maar de schutterie van Hunsel, de echte schutterie, helpen altijd net. Geef 8. Breng Jel. 1, 2, boem en paf. Kinderen OLS is schap. 3, 4, zit maar rak. Welk is af met gemak. Hey! Dat in de houding en op de plaats rust heeft natuurlijk allemaal te maken met militaire spelregels die doordrongen zijn bij de schutterieën en die de kinderen nooit spelen. Voort! Oh. Ja, iedereen moet weer met de neus in de goede richting. Voort! Mars! Goed gedaan. Door de commandant heen nog een keer het koningspaar, Daan en Jet. Oké, is weer goed gekeken naar de kleuren. We zien ook dat Jet volgens mij de vogel terug, dus dan heeft Jet ook de vogel afgeschoten. En je zag het prachtige diadeem in de hoor van de koningin. En die moet bij een koningin van zilver zien. En alleen bij een keizerin mocht het goud zien. De Mussenberg is een basisschool uit Heur, uit Horn. Met Bente Nieskes. Zie terug het bordje. Zeg maar gerust het bord. Het is natuurlijk een lange naam. Basisschool De Mussenberg. Je ziet ook de skyline van Hoorn met de meulens, met de kerk. En natuurlijk het schuttersterrein. De schutterie. Prachtig bord. Zullen we ergens op school ophangen in de gang. Dat ze het iedere dag kunt zien. Oh, prachtig vaandel ook. Diana Rijks. Zelf geborduurd, zo te zien. Een hoop werk aan geweest. Trommelkorps wordt aangevoerd, moet ik zeggen, door Roef Smolenaars. Hier is ze. Tambometeren. Allemaal dezelfde scheuns in het afloop. En gezien de horentjes van Horne, van het prachtige kasteel van Horne door in Heur. De horentjes op de mutsen gemak. En dit is Tran Vogels, de commandant. Ik ben Tran, ik ben van basisschool De Mussenberg. Ik ben die commandant en ik wil graag de Jel presenteren. Schutterij, geef Jel! Geef zijn O! Geef zijn L! Geef zijn S! Met een beetje succes winnen wij dat kinderoverleg! Hey! En dat succes, dat gunnen we ook. Je zag het koningspaar al. Is hij de burgemeester van Roerdalen met de OLS-president trouwens. Schutterij! Voorwaarts! Mars! Goed zo, Tran. Marke Tenster. Dat waren de verzorgers vroeger die meegingen met het leger. En hier hebben we Morris en Davy Lumens en Morris Zuilen. Koningspaar van Horn. Nog een keer prachtig in beeld. Boeketje klopt, de erm klopt. De vogel in de hand. En hoppa, de volgende schutterie. De Lemborg. Dat is van Limbricht. Met Flo Jacobs. Zie je dit bordje? Ze stoppen even. Het zal een reden hebben. Met links en rechts de helpers van de echte schutterie van Limburg, Sint Salvius. De patroonheilige van Limburg, in ieder geval van de schutterie. De schutterie hadden vroeger in de kerk altijd een eigen altaar waar de heilige stond. 20. Borstendrager Flo Jacobs, tambometer Jacques Keulen. Vaandeldragers Ian Bos. De koning is Jack Scheulen met tambometerstek. Schreurs. Aan de hoofdtrommel eerst weer mooie uniformen, gemak van dit foam. Makkelijk uit te doen dadelijk op het terrein. Vaandel is van Ian Bos. Ik ben Bo Stoffenberg van de Lemborg. En ik kom jullie onze Jel presenteren. Sint Salvius, Top en chic, de Lemborger is uniek. We gaan met volle sfeer.
Stauffenberg is de commandant van Limburg. Schutterij! Geef acht! Schutterij! Zit er strak uit. Mars! Ja. Goed gedaan door deze club. Kijken of we het koningspaar nog even zien te kijken. Ja, zeker. Mika van der Linden en Maren Schreurs. Als koningspaar van de Lemborg. En natuurlijk de docenten erachteraan. Die toch zo goed zijn geweest om flink aantal oren in te ruimen de afgelopen maanden voor het kinder-OLS. Ook dat wil niet iedere basisschool. Want ze hebben het al zo druk. Maar er zijn er dus steeds meer. Want anders hadden we gaan 37 deelnemers. Al denk ik dat er hier en daar wat afvallers zijn. Maar we gaan ze gewoon tellen. We gaan naar Zuster in het park. Line en Amber sjouwen het bord. Onder deze weersomstandigheden dat ze zich allemaal nog goed keuren. 3 bielemannen. Bosjesdrager Line en Amber. Tambometer Kasbokken, Vaandeldrager, Olivier. En die bielemannen hebben dus een biel over de schouder hangen. En de koningin is Natuurlijk een biel waarbij de snede beschermd is met een kap. Die ziet je ook eromheen zitten. Het is allemaal precies nu nog gedaan wie het moet. En die bielemannen hebben natuurlijk ook hun baard. Mooie kleuren ook weer. Wit-blauw. Kijk eens, marketensers met die prachtige witte jurken. Of schorten moet ik zeggen. Er klopt ook alles aan. Medailles. Aan de kant! In het park dat ze wist. Kinderles met veel plezier. Hey! En die jel met commandant Lauren. Kijk eens wie die marketensers erop staan. Die marketensers hebben wat te drinken bezig, wat te eten bezig. Stokbrood. Het is natuurlijk dadelijk niet meer lekker als het in de zon heeft gelegen. Maar dat maakt niet uit. Er is wat anders te krijgen op het terrein. Bo en Emily hebben we nog het vaandel van Olivier en Thijs. Er zijn 2 vaandels. Ja, hier zien ze Bo en Emily. Koningspaar van Zusteren. Mooi in beeld. En een lange dag dus voor de kinderen die straks eerst pauze hebben. Wat te eten en te drinken krijgen. En dan gewoon door 6 leerlingen die gewoon scheten. Onder de linden, de basisschool uit Beringen. Met een windbuks. Dat wordt je op de kermis ook mee scheet. En ook toch weer een winnaar uit. Alles wordt bij elkaar opgeteld. En die de meeste punten heeft. Die neemt het ummeke, het beeldje van het kinder-OLS met een hoes. Dit is de basisschool uit Beringen. Onder de linden. Met de Ties van Maris met het bord. Kleurrijk bord. De vlaggen van België en Nederland erop. Tambometer met zijn stek, die een commandogeuf, Kashoebe. En het geel-oranje vaandel wordt gedragen door Chris Peters. Kijk, en deze tamboers zingen bij het trommelen. Dat is ook wel apart. Dat levert misschien extra punten op. Hier is Kashoebe, dit is het koningspaar. Giel Verber en Tess Minte. Fantastisch geel. Koninginnenjurkje. Dat goed combineert met het groen, dat wit en het zwart. De hulp van Tijn Vreuls. Tijn is de commandant. Er wordt gewezen waar de stip is. Halt en sta stil! Goed zo, en sta stil. Dat zijn die 3 stappen. Kijk, de diadeem en de hoor van Tess in het zilver, dus dat klopt. Die punten die zijn verdeeld. Een mooi boeketje, zo te zien een vers boeketje, bloemenboeketje. Ook extra punten. Basisschool onder Linden, 60%. De sabelgroet. Hey
Goed gedaan, Dertijn. Het zijn duidelijke commando's die de commandant moet geven. En er zijn veel juryleden op de tribune die vandaag al punten geven in de wedstrijd. Hier in de optocht. Maar ze zijn vanmorgen al bezig geweest op het terrein. Om alle koningsparen ook al en alle keizersparen als die er zijn punten te geven. En dan weer straks de bulkjes bij opgeteld van de schietwedstrijd. Ze schieten dus met een windbuks recht vooruit. Ze schieten niet de lucht in, zoals die echten dat doen. Maar ze schieten recht vooruit op een plank. En tegen die plank zitten reken geplekt met allemaal holtere blokjes. Dat zijn vierkante blokjes, maar we noemen dat bulkjes. Gewoon omdat dat leuk is. De kleur van de shutter te zien is een put. Het groen-oranje is van basisschool Petrus Canisius, Oetput. Shutter nummer 23, basisschool Petrus en Canisius, Oetput. Petrus Canisius waren de priester. Heel belangrijk wordt gevonden binnen het katholieke geluif. En worden een aantal scholen door zien genoemd. Bordjesdrager is Mila Obaid. Tambometer erachteraan gezien, de blauwe stek met de oranje knoep. Ja, hey, Ruben van der Meijden. Oké. Bielemannen. Het vaandel van Keanu Jonge. Hier nog een Bieleman, ja. Prachtige berenmuts hebben ze op. En Olivier Swatli en Sophie Albers. Het koningspaar van Put. Oh, mooi diadeem met wat blauw erin. Chic hoor. Wil je nog wat zeggen? Nu komt Kai Storke als commandant. Ja? Welkom in Melek. Chatterie, presenteer jou hier in Melek op het OLS. Keine stress, we doen ons best. Op de wei, in de les, met succes. Pakken verder aan. Oh yes! Chatterie! Voorwaarts! Mars! En ook Kai zet zijn manschappen en vrouwschappen weer richting de Schutterswei. Wordt nog gezwijd. Tijd voor ontspanning, ja. Bij de geweerdragers. Basisschool Petrus Canisius Oetput. Met nog een keer Olivier en Sophie, het koningspaar. En wat zullen er vandaag een hoop foto's gemaakt worden door de opa's en oma's en de vaders en moeders. Want zo stonden die jongen natuurlijk maar zelden op de foto. Ja, ze noemen dat niet helemaal gladje zo, maar dan kunnen we dan onderweg een aantal van de kranige schutters en schutterinnetjes, als je zo mag zeggen, onwel zien geworden. Door de stagneert, dus ze noemen dat niet verwonderlijk bij dit weer. Maar dan kunnen we gaan even op de hoop. En als het nummer 24 is, dan is het de Carré Oetzitter. We gaan op basisschool Carré, het kindcentrum Oetsittard. Met Yves Haaien, die het bord draagt. Ik zie alleen Hubertus stond, dus ik moet wel eventjes opletten. Misschien is dit Hubertus school het Herten. Ik denk het wel. Ja, dit is dus een andere school, de Sneetsittard. We hebben hier Hubertus school uit Herten, de winnaars van het OLS van vorig jaar. Ja, ik zie dus dat het niet de Carré is, maar met de burgerdrager Ella Hassanovic. De nummer 1. En zij spelen met de naam Herten natuurlijk ook in op het motto van Melek van dit jaar. Van Oeders Hert. Tambometer is Sofia Roesti. Hey Sofia. Dieke Trom met de mascotte.
En hier is het ummeke dat metgedragen wordt door de schutterie van Herten en Ol. En het koningspaar Sepp Rutte en Lin Verstegenwold. Dit is het ummeke. Dit kent ze winnen. Straks om 3:30 vanmiddag. En Quinten Balvers is de commandant. Goed dat deze twee knappe mannen het ummeke dragen vandaag. De groet door Quinten. Commandant Quinten meldt schutterij Hubertus present. Brengt! Jel! Oé, oé! Voor ons doet het en zin en marcheren weer. Met het ummeke dan meenlijk je niet Hubertus ook dit jaar weer. Oé! De winnaars van 2024. En wat een lol hebben die vorig jaar gehad. Mars en links! Als ze dat beeldje meenomen door Herten en Ol. 3, 4, links! Links! Het koningspaar nog een keer. Sepp en Lin. En het ummeke gaat naar de tent toe om dadelijk mee te geven aan de volgende winnaar. De grote optocht trekt dus zondagmiddag door het centrum van Melik. Tegen 1:30, 1:30. Ik heb nu de keer die je net al wilde nemen. Kindcentrum Carré uit Sittard met Yves Haaien aan het bord. Dan komen er een paar vaandeliers met het stadswapen van Sittard erop. Floor van Amersfoort en Heijenvrouwen Kijkerspaar, Jort Mertens en J.D. Bons. Commandant is Chase Sprong. Allemaal prachtige, mooie, witte schuttersboksen. Sint-Lambertus Carré uit Sittard. Charlotte Dekkers met het vaandel. Oké, zingende tamboers. Leuke dag. Sittard heet een konings- en een keizerspaar. De keizer voorop. Jort Mertens en Jade Bons. En het koningspaar erachteraan Floren van Amersfoort. Met Zeger Smeets. En we wachten op Jace Spronk. Dat is de commandant vandaag. Voor Sittard. Schutterij! Halt! Sint-Lambertus Carré, dat zijn wij! Eer en trots in elke rij. Met volle kracht begeven door! Samen sterk, we gaan ervoor. Hey! De Jel. Schutterie wordt geholpen door schutterie Sint-Lambertus uit Broek Sittard. Kijk eens wat de manschappen. Voorwaarts! Misschien wel 6 rieën, 6 rotten van 3. En iedereen heeft prachtig te horen. Gedaan vanmorgen. Alles mooi verzorgd. Mooie kleurcombinatie gevonden. He. De logo's van Sittard voor op de muts. En ook goed dat de juffrouwen ook mee marcheren. Weet je die ook eens wie dat is? We gaan naar Belgisch Limburg. De Biekse Charels. Die komen uit Beek. Vandoor de Biekse. Dat is het dialect. En Beek leed vlakbij het stadje Bree. En de grootte van Beek zit hier links en rechts in dat wat is het, beige, zwart-wit gilde uniform. Die waren afgelopen jaar tweede op het grote OLS. Bijna hadden we het OLS in Beek gehad, in het Belgische Beek. Mats Baten, mag het bord dragen van de Charles.
De tamboerstekkers van Kielle Sterks. De kei uit België Beek aankomen. Nummer 24. Oké, weer mooi gekeken naar de kleuren. Zelfs de Emes heeft ergens groene veters gevonden. Bosjesdrager, Matspaten, Tambourmeester, Kjell, Sterks, Vaandeldrager, Hendricks, Goossens, Dat is naar de winkel geweest en ze is ook nog 80 paar groene veters. En de commandant En dat is gelukt. Als je het er goed doet. de kei uit de Belgische Beek. Dat is de tambourmeester, Kielle. We hebben gekozen voor een soort zomerse jagershoedjes. Koningspaar Lucas Simons en Jente van Eigen. Hier achter de trommeleers aan. Het vaandel van Hendrik Goossens. En hier Lucas en Jente al nog een keer een hele mooie vogel. Bram Gielehuren was commandant. Hallo, ik ben Bram van de kei Beek en wij willen onze jaal brengen. Company, opgelet! Briel, 1, 2, 3. Wij hebben ons vuur op dit gezien. Wij branden op van kant tot 10. Trommelen, schitten en marcheren. Su zullen vechtjes het beste werden. Ja, chic om te huren het dialect van het kerkdorp Beek van de stad Bree. Company, opgelet! Voorwaarts, mars! Goed gedaan door Bram Giele, commandant van de kei uit Beek. Met nog een keer het koningspaar. Kijk eens die kleurcombinatie met dat groen ook. Fantastisch gevonden. En ook die mooie groene diamanten in het diadeem. Dan komt de bejaardenchatterie. Het ziet er weer top uit. En de hel, ja. Nou, de leerkracht ook nog met een dansje. Ook hier gaan we punten verkrijgen. Vorig jaar waren we in Heidse en Heidhuizen voor het OLS en het kinder-OLS. En de basisschool door is nu ook naar Meelijk gekomen, de Neerakker. Met vele hebben en Sophie Haafkens hier aan met het knalgele bord. Dan is ook alles duidelijk. De foamuniformen die best wel fris zien. Er kan veel wind tussendoor. En in het zwart, links en rechts, de hulp van de schutterie van Heidse, Sint-Nicolaas. Nu werd eventjes gewacht. Ja. Nu komen ze aanlopen. Je ziet achter het bord de tambourmeester Teun Bekkers. Tambourmeester Teun Bekkers. Vaandeldrager Lotte Stijvers. Koningin is Mario Nouwen. En de koningin is Femme Nouwen. Commandant is Donna Marie. Basisschool Heidhuizen. We huren ook wat blosinstrumenten tussen de trommels door. Dat hebben ook niet alle scholen bedacht. Zo'n extra creativiteit die volgens mij bij de jury punten moet opleveren.
Dat is de opdracht van de juryleden. Kijk hoe creatief ze zijn omgegaan met de muziekinstrumenten. En ze hebben van die Cajuns volgens mij truiten gemaakt. Slim bedacht. En er zit ook nog melodielijn in. De vaandels van Sint-Nicolaas en van de Neerakker. Marketensters met een stekmik. En ook een Donna Marina. De commandant. Donna komt op jus. Ja, Donna moet naar de stip toe om het commando te geven. Goedemorgen Donna. Ik ben commandant Donna en ik kom hier naar mijn schuld de Neerakker Heidse. We presenteren nu als een Jelverrecht. In Meilik lopen we de optocht braaf. En zitten alle lopen schaaf. Van Uels hart en met voorspas. Winnen we met onze klas. Hey! Schutten wij! Voorwaarts, mars! Goed gedaan door Donna Marima, de commandant van de Neerakker-Heidse. Koningspaar, Mario en Fenne Nouwe. En Lotte Stijvers met het vaandel, zogen we ook. Dat is de goede volgorde. En Donna sluit aan bij de manschappen van de schutterie. We kregen nog een tiental scholen die meedoen. Het is natuurlijk een grote logistieke operatie ook. De kinderen weer met bussen gehaald van school en straks ook weer teruggebracht. Deze kinderen zijn op de fiets, misschien wel op de voet, van basisschool Het Kempke uit Sint-Odiliënberg. Het zijn de buren van Meilik. Bordjesdrager het Leten. Die vuur met dat blauw-gele bord. Dan zien we 3 bielemannen. En Louis is de tambometer met de stek. De koningin en Femke. De commandant van het geheel is Lucas. Ook hier is weer hard gewerkt aan de mutsen, aan de uniformen en de versieringen. De verzorgsters, koningspaar Simon Femke en de commandant het Lucas. Sabelgroet. Ziet er goed uit. Wij zijn basisschool Kempke uit Sint-Odiliënberg en wij brengen jullie jou. Wie doet daar mee aan dit keer OLS? De kids van het Kempke uit groep 7 en groep 6. We zijn nooit te vroeg en nooit te laat. In het marcheren wij op de raad. Hey! De Jel, Oetberg. En dan zal Lucas de manschappen weer inderdaad links moeten neerzetten, zodat we verder kunnen. Ook dat is al geluk. Dat is ook niet zo moeilijk, maar ja, door alle spanning en aandacht en camera's en tribunes kunt zich wel eens wat dingen vergeten. Dat was bij Lucas niet. Kijk eens, de marketensters of zoetelaarsters, wie ze wil noemen. De manschappen uit Sint-Odiliënberg. Je kunt daar geweldig aan zo uren. Kijk dat het triangel ook blind is. Bloemkes in de hoor.
Niks chiekers natuurlijk om zich voor dit op te maken. We zien achter op het vaandel een driehoek, dus dan krijgen we de triangel uit Lin. Tijd van Oosters bosjesdrager. De 4 burgers enkele standmomenteren. Timmer, Remmers als wapendrager. En de broeder als koning, Kres, Alain als sommelier. Tijn van Oost, het beurtje van Linnen. Ook weer een triangelig beurtje. Bielemannen erachteraan en de tambometer is Denfie Burgersdijk. En er zit flink wat geluid in die schutterie. Zo te zien echte instrumenten ook. En ook een beeldje mee. Eigenlijk meerdere beeldjes op een draagbaar. We zien links al de commandant, Lieve Hilkens. En een keizerspaar en een koningspaar. Voor op het keizerspaar Max Belfroy en Reva Goedhart. En dadelijk zien we natuurlijk nog Bren van Vloderop en Tessa Halin daarachter, ja, als koningspaar. Lieve naar de stip, voor het commando. En de groet met de sabel. Commandant Lieve Hilkens, maar baasje triangel aan. We presenteren de jou. Triangel, presenteer de jou. Baasje triangel staat hier weer paraat. Met welke zin van verzekering aan? Met volle passie vanuit ons hart. Dat weer onder aan in het Kort gedaan. Ja. Wel een erg grote centerie, hè? En Lieve kreeg nou de hulp van de ziekkant. Dat natuurlijk de schutterie verder moet. Maar met allemaal die mensen. Lieve Hilkens, maar baasje triangel af. We gaan verder met de optocht. Goeie af- en aanmelding. Grote groep. Voorwaarts! Marsch! Alle posities ingevuld. In mijn brammers en met het vaandel van triangel. Het keizerspaar erachteraan. Prachtig uitgedost. De commandant wacht even op de manschappen, want daar huurt de commandant te lopen. Het koningspaar trekt voorbij. Speciale vogel op een staf. En kijk eens wie voor werk er zo weg. Aan de uniformen, de boksen, de latten, hè, die rode strepen op de boksen. De kokardes op de huid. Nog een buurdorp van Meilik, Herkenbos. Ook eerder jaar erbij, basisschool De Berensprong. Met Tim Moberts aan het bordje. En Tim laat zien wordt er straks op geschoten gaat weer. Hè. Die heeft van die reken in de hand, van die stekjes. Daar zitten van die zwarte blokjes op. En dan gaan ze dadelijk op het schuttersterrein met de windbugs opschieten. Ja, nu hebben we het gewoon in beeld. Dankjewel, regie. Het zien maar kleine blokjes, maar op zich moet het te doen zien. En als de ene rie af is, dan pak ze aan de rechterkant de volgende rie. De bielemannen met achter zich Len Kessels als tambometer. En een schelleboom erbij. Hebben we ook nog niet overal gezien. Als muziekinstrument levert misschien ook wel extra punten op. Cas Front en Floor Corvos.
koningspaar. En we huren Mere Roemen voor het commando. Hezen. Hou! De sabelgroet. Hallo, wij zijn basisschool de Perensprong uit Herkenbos. Het is onze jou. En danken verder! Het tegen weer, top! Met Spas en Filmpit! Jij bent een geweldig, hey! Met spas en veel pit en dat zit erin. Ze hebben heel goed gekeken naar de uniformen van de echte schutterie uit Herkenbos. Sint-Sebastianus. En Mere gaat de clip Voorwaarts! doorzetten. Mooie uniformen. Kijk eens, 3 hofdames zit deze koningin. En daarachter de manschappen met een hoop officieren. En geweerdragers. Die de hulp hebben gehad de afgelopen maanden van de schutterie van Herkenbos. Ja, dat is gelukkig hier door wat hulp als het iets te warm wordt voor mensen. Ook daar is vandaag een goede test voor hier Melik van zien alle hulporganisaties op orde. Als er ergens een probleem is, zien we dan op titel B. Nummer 30, eigenwijs uit Spouwbeek, die trouwens voor de eerste keer meedoen dit jaar. Bosjesdrager Jente Smit, tambometeren Giovanni Vosselen, vaandeldrager Ellen van IJsseldijn, koningin Alex Bondoe. En dit is KC Eigenwijs uit Spouwbeek. Job Pensers Met Jente aan het bordje. De draaiende tamboerstek is van Giovanni. Oké, weer biele mannen met grote berenmutsen en baard. Zelfgemakte trommels. En Job is de commandant vandaag. Hij moet bij de punt komen. Vlak voor de tribune om de commando's te geven. Commandant Job Pelser smelt schutterij KC Eigenwijs present voor de Jel. Schutterij, breng Jel. Ver van KC Eigenwijs. Pak hier de eerste prijs! Op de maat van de muziek. Laten wij met de muziek! Hey! We zien Alex en Daphne al, het koningspaar van Spouwbeek. En alle geweerdragers hebben scherpe om. En dat maakt ook de combinatie van de kleur natuurlijk wel weer bijzonder. Voorwaarts. Mars. Dat was eigenwijs Spouwbeek. Doe je ook van de commandant om heel even die beweging te maken met de voet. De houding die de commandant moet innemen. Dat is goed geoefend en goed getraind in Spouwbeek. We naderen langzaam het eind. Langzaam. We krijgen nog een paar basisscholen. De meerderheid zit al in de tent. Mee wat drinken en wat eten. De springplank uit Vlorp. Vlodrop. Ook hier om de hoek. Het is ook wel leuk dat al die basisscholen uit de buurtdorp ook allemaal meedoen. De springplank Vlodrop. Bosjesdrager is Femke. Tambometer is Bink. Wandeldrager is Amber en Jax. De koning is Lucas. De koningin Alexandra. De commandant Gustav van der Noord. Femke heeft het bord met 2 bielemannen daarachter. Dus het vaandel dat werd gedragen door Amber. Tambometer zien we hier met de stek. Dat is Janice. We huren de commando's van Nout van de springplank uit Vlodrop. We gaan luisteren.
En is tijd aan de kant van de schutterie en zal naar links moeten komen naar de stip. Dat is al. Prachtige mutsen gemak. Nu vooral de hertjes ook erop. Goed gevonden. Die aansluiten bij het motto van Melik. Eerst de groet met de sabelnoot. Juist. Dat is hem. Veerzin van basisschool de springplank. Uit Flop en veer presenteren de jou. Let goed op! Let goed op! Met Flop zit de veer het OLS op zijn kop. Met Flop zit de weer het OLS op die kop. Veerzin hier voor de eerste keer. Veerzin hier voor de eerste keer. Vandaag vergeet je ons niet meer. Vandaag vergeet je ons niet meer. Ja, dat is duidelijk. Van Nout. Ja. De afmelding is goed. Microfoon teruggeven of gewoon metnemen mag ook. Ik kan hem ook met. Ja, terug naar de manschappen om het commando te geven. En verder te lopen. Alexandra, alles goed? En dan gaat Vlorp ook verder. Kijken we nog even naar het koningspaar als het kan. Lucas en Alexandra. Ja, daar komen ze aan. Alexandra in een prachtig geel kleed. Mooi afgestumpt met de andere gele elementen op de uniformen. School De Bron, over Berenbeek. Bordjesdrager, Matasola, Behari, tampometer, Thijs van Eden, vaandeldrager, Ayana. En dat was de springplank uit Vlodrop. De koningin het Amelie Kwijman en Vigo Erens is de commandant van de basisschool De Bron, Berenbeek. De brede school, de Bron uit Neerbeek. Met beurtjesdrager Matasola. Ook weer prachtige baarden van de bielemannen. Thijs is tambometeren. De bordjesdrager nog een keer. En Vigo is commandant. Rond tot de step 4, ja. En even weg maar voor al die hele belangrijke mensen. Oké, hier hebben de bielemannen prachtige berenmutsen. Het sabelgroet van Vigo. Schutterij! De bron van Neerbeek gaat de jou presenteren. De bron staat die samen sterk. Vandaag gaat het dan samen met plezier. Hey! Schutterij! Voorwaarts! Mars! Best. Stijn en Emmeline verschijnen erachter als Gruits koningspaar komen hier voorbij. Bij Vigo de commandant aansluit bij zijn manschappen. Ja, nog een keer het koningspaar mooi in beeld. Kijk eens, een hoop zilver. Prachtig bloemenboeketje. En applaus heb je net gehuurd. Van alle kanten. Het begint natuurlijk langzaam ook weer vandaag in Melik warm te weren. We kregen ook zondag een warme dag. Maar nogmaals, iedereen die wel eens op een schuttersfeest is. En die schutterieën die hebben al allerlei bondsfeesten afgelopen weken gehad. Die weten wie het is om met warmte om te gaan. Maar schoon op te gletten. En al die andere voorschriften die hierbij huren. Hoef ik denk ik niet uit te leggen. Nogmaals, de schutterieën zien wat gewint. Als u dat er af en toe heel warm moet. Met die knuip die tot aan de nek toe zitten. Dat is ook het spel wat een beetje gespeeld wordt. En dat is het goed of niet? Het is niet wat ik verzin, maar dat is wat schutterieën dan tegen mij zeggen. We doen het goed of niet? Van Oedoes her. Nummer 33, de Kingbeek uit Evenwicht
De winnaars van een paar jaar geleden. De Kingbeek, een school uit Grevenbeek en Obbig. Gemeente Sittard-Geleen. Ella Scheffer heeft het bordje vooraan. Tussen de bielemannen in is Evie van Pij, tambometeren. Kingbeek, Grevenbeek, Obbig. Oké, weer een complete schutterie met heel veel verschillende elementen die zijn ingevuld in het tamboerskorps. Maar ook daarachteraan weer marketensers, vlaggedragers. Het vaandel werd gesjouwd door Ivar Bent. Dat moet eigenlijk nog zien. En Linde Vries is de commandant. Zal door de stip gewoon, kunnen we al hier. Om de commando's te geven. Morgen. Veerzin, Chatterie, de Kingbeek, Oet, Beeg en Obbig. En we presenteren nu de jou. Die staan vandaan met gooie mond. We zingen met een kip van boven. Met een jaar dat kent vooral. We maken super veel kabaal. Ja, super goed doet, goed geoefend. Krieken nog het koningspaar. Hier in beeld Jules Jansen en Pippa Dauphin. Mooie kleurencombinaties ook weer. Alles netjes verzorgd. Naar de kapper geweest vanmorgen. De koning met het zilver en de vogel. De koningin met het prachtig boeketje bloemen. Geholpen door de schutterieën van Beeg en Obbig. We begonnen boksen naar basisschool Harlekijn met VRA-makers. De blauwe bord, blauw-gele bord. Tambometer is Yannick van Deurzen. Basisschool Harlekijn, Oet, Baksel. Flyer aanmaken, dus de bordjesdrager, Jannik van Deurzen, de tambometer. Ook hier gebruik gemaakt van de mogelijkheid om extra vaandels te dragen in de optocht. Dit is dan natuurlijk wel verplicht om de Nederlandse vlag of de Limburgse mee te nemen. Europese vlag mag ook zijn. Achter de vaandeldragers door de marketensters, dat zijn er ook een hoop. En Tim Roel met het echte vaandel. Dit is Sarah Nijssen. Wij, commandant Sarah en basisschool de Harlekijn, melden zich present voor de jou. Schutterij! Presenteer de jou! Met trommels en geweren stonden superster. Dit keer OLS Ruddersmeisterweg. De jeugd van Boksen zet zich hier op elkaar. Het ummeke is het jo voor ons bewaard. Opvallend extra versiersels op de mutsen van Harlekijn Baaksem. De school heeft zich niet ingehouden. Kijk of het koningspaar. Oh ja, daar lopen ze. Hugo Staal en Lauren Dortand nog even in beeld kregen. Ja. Mooie kleurencombinatie ook hier weer. Goed aan gewerkt. We naderen het einde van deze optocht. We begonnen het Belgisch-Limburgse Molenbeersel. Net over de provinciegrens in Belgisch-Limburgse Molenbeersel.
Dobby Toorn en Ittervoort. Dan is ze vrij snelle Molenbeersel. Emily Joriskus met het ovale bord. Nummer 35, de winkel uit Molenbeersel. Tambourmeter achter de bordjesdrager Fenne van der Stegen. Emily Joriskus is de bordjesdrager, Fenne van der Stegen de tambourmeter. Vaandeldrager is Rita Stans en de koningin. De zelfgemaakte trommels. En de koningin Mille Jansen. En kijk eens wie mooi de vlechten zien gemaakt van de 3 soetelaarsters. Juist ja. Emily Wegels huren we als commandant. Op naar de stip. En ook het tamboerkorps hield stil. Wij zijn van basisschool De Wieke en wij presenteren u onze Jel. Leef, mensen, stop met kallen. Wij zijn hier en wij gaan knallen. We komen uit Biersel en we zijn content. We zijn een school met veel talent. Prachtig dialect hoor. In Molenbeersel, in Beersel. Mooi koningspaar ook, Jake Frensen en Mille Jansen. Nog wat hulp voor Emily om te zorgen dat de schutterie ook weer verder loopt. Ook dat gaat lukken. Heel een keer het koningspaar met Jake en Mille. Mooie kleurcombinatie ook weer. Die oranje bloemen bij dit groen. Goed gekozen. En kijk eens naar die geweren. Zullen toch hoors echt te zien. Met die instrumenten er bovenop om te goed te kunnen kijken. De diopters of wie ze heten. De basisschool van Schinnen. Sint Dionysius. Maddie van Haven en Sfera Lange hebben het bord. Ze komen zingend binnen. Kiki van de Avoort. Tambourmetre. Wie had dat gedacht dat we nog een keer Aja Jippie zullen huren? Jesse Fransen is de commandant. Commandant Jesse Fransen van schoolschutterij Sint Dionysius uit Schinnen laat zich present om deel te nemen aan het kinderoorles te Melek en wacht op nadere orders. Ja, dan kan ik even aan Noeska vragen. Nee, Job, kom eens, nadere orders. Ik weet niet wat er nog gaat gebeuren. Ja, ze vragen hem nadere orders. Ja, het mag. Dit is de OLS-president voor de jeugd. Alle puntjes komen eraf. Proberen hier vandaag te winnen. Dat was de Jel van Sint Dionysius. Kijk, even schuinstoons wie dat huurt. Om de mars aan te zetten. Die Nienaber met het vaandel en daarachteraan Fenna Wessels. In een prachtig kleed als koningin met Ruben Schoonbrood als koning. Ja, dat doen we het mooi ONS. Ook dit prachtig verzorgd weer. Kin niet op. En we sluiten af natuurlijk met de basisschool Oud Melik. De achtbaan.
Als ze komende zondag niks te doen hebben, dan kun je wel adviseren om eens naartoe te komen. Dan zien dat er geen 36, maar dan zien dat er 104 bij. Dus het is verruk wel gaan lang. Maar als je dan de boven zoekt naar Stijbossen, dan gaat het dan vanzelf weer. De laatste basisschool van vandaag. Ja, dit zijn de schutters uit Melik die ervoor gezorgd hebben dat het OLS gaat plaatsvinden de komende dagen. Iemand van de jury hier rechts. En iedereen wacht natuurlijk op de basisschool van het eigen dorp. Dan komen ze hier de achtbaan. Goed Melik zelf. Zondag dus groot schuttersfeest. Aan het eind van de middag de schietwedstrijd. En die wordt vervolgd volgende week zaterdag. En dan weten we wie het OLS gaat winnen. Bij het zogenaamde kavelen. Allemaal te huren bij ons op de radio. En te zien bij ons op televisie en online uiteraard. Overal waar ze maar kunt kijken. Maar dit is dus de achtbaan. Groep 7. Basisschool uit Melik met Ramona Roebroeks. Die het mooie bordje terug. Tussen die achtbaan door ook. Ik groep er niet in zo'n achtbaan. Met de jongen wel. Tambometer Emma Rosbender. Die het ritme aangeeft en zo meteen de trommelkorps aan het stoppen moet brengen. Ook hier een schutterie met marketensters die het mandje meedragen. Zodat er onderweg niks te kort is. En we kregen dadelijk Feikje Jursen. Hier is Feikje al. Schutterie! Hou! Schutterie! Rechts! Aan! Er wordt gedraaid. Zo gaat het koningspaar Rens en Mirte. Ja, goed met de sabel. Veel zijn schutterie in de achtbaan! En veel presenteren Rosiel! Achtbaan! Baan is ons motto! Achtbaan! Wie komt veel voor? Achtbaan! Samen sterk! Loederzet! Voor het applaus natuurlijk. Langs de kant en op de tribune voor de eigen basisschool. Schutterie! Links! Aan! Goed gedaan door commandant Feikje Jursen. Voorwaarts! Mars! Twee vaandels, Esme Velo en Fleur Aspers mogen die sjouwen. En het koningspaar kijken we nog even. Gaat dat lukken? Rens Roosjen en Mirte Slebe van de achtbaan in Melik. En dan groet ik ook even uit de Parklaan in Melik. Dit was de optocht van het KinderOLS 2026. De komende dag meer uitzendingen over het OLS. Volg even onze website. En dan kun je precies zien wat er allemaal bij ons wordt uitgezonden. Vanuit Melik, Goedegog en Wies. Een volgende keer. We hebben het keer gedaan. Vanuit ons hart. Wederom vandaag. Hij in Melik. Een fantastische belevenis hoor. Ik ben blij als zo'n manier zijn dat ik de wereld maken persoonlijk voor jullie allemaal. Ik wens u zo dadelijk een hele fijne namiddag. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Daniels Traprenovatie, Podotherapie Hermans, Nederlandse Obesitaskliniek, Mobiliteitswereld, Wheeler, Werkcentrum Limburg, Alpha Bier, Hansen Dranken en Kernarchitecten.